Agroforestry is een vorm van landbouw waarbij bomen en struiken opzettelijk geïntegreerd worden. Steeds meer boeren over de hele wereld zijn geïnteresseerd in dit concept, vanwege de ecologische, sociale en economische voordelen. Door organisch materiaal in de bodem op te bouwen en koolstof vast te leggen in houtige biomassa, helpt het klimaatverandering tegen te gaan en wordt het systeem tevens weerbaarder tegen klimaatextremen. Agroforestry, omdat het voor ons een combinatie van doelen is die we hiermee kunnen bereiken. We kunnen een extra oogst toevoegen aan ons bedrijf door de noten. De noten geven schaduw aan het vee wat eronder loopt en tegelijkertijd kan het gras nog gebruikt worden. En het maakt het landschap hier mooier. Voor ons is het een win op alle terreinen. Mooi aan Agroforestry vind ik dat het is eindeloos veel combinaties die je kan leggen met zoveel verschillende soorten bomen, maar ook eigenlijk alle andere vormen van landgebruik. En ja, het is, je kan het zo gek niet bedenken. En, ja. Eurydice Leyeken is Mexicaanse en ze werkt voor Van Hal Larenstein. Ze is projectleider van het Europese FarmLife-project. In dit project helpt ze samen met de projectpartners Nederlandse en Belgische boeren bij het ontwikkelen van agroforestry-systemen die klimaatbestendig en biodivers zijn. In Mexico deed ik ook al onderzoek als ecoloog. Ik deed onderzoek naar biodiversiteit. En op een dag bleek mijn proefvlak in het oerwoud verdwenen. Het was landbouwgrond geworden. En daar stond ik. Ik realiseerde mij dat wij zonder boeren kunnen de biodiversiteit niet beschermen. Het was een inzichtmoment voor mij, een heel belangrijk moment. Dat inspireerde mij om samen met boeren te gaan werken, om andere vormen van landbouw te onderzoeken en praktische oplossingen te vinden. Een van de boeren die deel was van het FarmLife-project is Pippi Smits van Ooyen. Zij en haar man runnen een gemengd bedrijf in Drimmelen, Nederland. Ze planten rijen met walnootbomen en een klein voedselbos. Het ontwerp hebben we gedaan samen met Marco Bijl via FarmLife. En eerst moet je de keuzes maken van wat wil je gaan planten en waarom wil je het gaan planten. En wat past waar. Dus wij zeggen altijd, bij een landeigenaar heb je een incubatietijd. Het duurt misschien wel 2 of 3 jaar in het volgen van excursies, het bekijken van YouTube filmpjes, zodat je steeds meer dingen ziet en dat je op een gegeven moment denkt van nou, die kant wil ik al op. Hè? Nou, en dan moet je je keuzes maken. En dat is eigenlijk het moeilijkste van het hele proces. Ja. En je maakt dit voor een langere tijd. Je maakt deze keuzes voor de komende 20 jaar, misschien wel 30 jaar. Dus het is echt cruciaal dat je er heel goed over nadenkt. Het is wel de bedoeling dat hier straks gewoon een financiële oogst af gaat komen door middel van de walnoten. En wij hopen die gewoon deels vers te kunnen verkopen en deels notenolie van te kunnen maken. Nee, het is echt de bedoeling dat dit bijdraagt aan het economisch bestaan van het bedrijf. Ook Jan van der Horst en Marie-Louise Filippini waren partnerboeren in het FarmLife-project. Op een zandbodem in Alvergraam telen ze naast akkerbouwgewassen vooral walnoten, hazelnoten en kastanjes. Nu zitten we met echt het perspectief van een aanzienlijke oogst aan walnoten en hazelnoten en tamme kastanjes van onze eigen percelen. En ja, wat dan toch vervolgens de meest uitdagende vraag is, en wat ga je ermee doen? Nou, dat hebben we samen met Joost keihard gewerkt aan productontwikkeling. Wat ik vooral grappig of bijzonder vind, is als je zoekt naar wat kan allemaal met walnoten. Dat je heel snel dus naar de rijpe of de verwerkte walnoten gaat kijken. Maar dat er eigenlijk veel meer mogelijk is met groene walnoten. En het voordeel daarvan is dat de verwerking veel makkelijker is. Je hoeft niet te pellen, je hoeft niet te kraken.
Ik heb daar nou een stuk of 10 dingen van bij me. Zoet-zure, groene walnoten, dus eigenlijk zoals wij de komkommers, zilveruitjes kennen. Echt gepekeld, zelfs geconfijten. Een van de belangrijke dingen is dat je toch laat zien dat je met zo'n product wat je hier kunt maken, dat je ook een hele belangrijke bijdrage kunt leveren aan een, noem het maar, eiwittransitie. Hoe kun je af van al dat vlees en kun je toch naar zeer hoogwaardige plantaardige eiwitten die ook zelf een belangrijke smaaktoevoeging zijn. Deze worst of burger, wat dit eigenlijk is, dit is wel heel grappig. Dit is een basis die je maakt van zwarte bonen en zilvervliesrijst. En die vul je aan met je eigen garnituur. Daar kun je dus ook hazelnoot in doen. Jazeker, of stukjes kastanje of een mengsel juist van verschillende producten. Maar je ziet als we deze aansnijden, en ik denk ook dat je dat moet doen als je natuurlijk een walnotenproduct Dat ziet wil er mooi hebben. uit, hè? Ja. Kijk, je wil die noten natuurlijk zien. Ja, heel mooi. Farmlife is voor mij vooral een geweldige ervaring geweest om kennis uit te wisselen met onze Belgische collega. Ilvo ligt mijlenver voor op de Nederlandse agroforestry ontwikkelingen. En met name de kennisuitwisseling met hen, het kennismaken met allerlei projecten in Vlaanderen waar zij op een of andere manier bij betrokken waren. Dat was denk ik het allerbelangrijkste voor mij in het Farmlife project. Ilvo is een goede 10 jaar geleden gestart met het thema agroforestry. Het is geen eenvoudig teeltsysteem voor landbouwers om mee aan de slag te gaan en dat maakt het ook heel boeiend om daar onderzoek rond te doen. En dat doen we hier, onder andere op dit perceel, proberen we te begrijpen wat er nu net verandert en wat de invloed is van bomen op het veld. Welke invloed hebben die op gewasopbrengst, op bodemkwaliteit, koolstofopslag, veranderende biodiversiteit, nuttige insecten, noem maar op. Maar in ons onderzoek kijken we ook heel sterk naar het sociale en het economische aspect. Kijken we van, kan dit wel een verdienmodel zijn voor landbouwers en op welke manier? Hoe ga je om met dat lange termijn verhaal, met die investeringen die pas op termijn gaan renderen? En zijn er andere barrières, knelpunten op vlak van wetgeving of regelgeving die de toepassing in de weg staan? En rond die wetgevende barrières, dat is onze tweede pijler, gaan we ook in gesprek met beleidsactoren in Vlaanderen en Europa en kijken we hoe we die knelpunten kunnen wegwerken. En een laatste heel belangrijk aspect, en daar besteden we heel veel aandacht aan, is om de kennis die ontwikkeld is te gaan ontsluiten. We doen dat niet alleen op het Ilvo, we doen dat samen met heel wat andere partners binnen het consortium Agroforestry Vlaanderen. Heel fijn is ook dat we met partners in andere landen kunnen samenwerken en dat doen we bijvoorbeeld in het Farmlife project. Het is een heel fijne opportuniteit geweest om de band te versterken met onze collega's in Nederland en om de kennis die hieruit opgebouwd is in het verleden, om die te gaan ontsluiten. Onder andere via lesmodules waar we aan werken, maar ook masterclasses die we hier konden organiseren. Dat zijn trainingen rond tal van topics die met de agroforestry praktijk te maken hebben. Ook bosbouwer Jan-Frans van Boekel en boomkweker Jade Koops maakten deel uit van het project. Ze organiseerden samen een agroforestry-markt in een van de populiere bossen in Gilders, Nederland. Ja, ik ben Jan Frans. Het is een populiere bos. Ik ben zelf bosbouwer, voornamelijk in populieren en populierenhout. En wij gaan uitzoeken wat we nog meer in het populiere bos kunnen. Wij hebben in dit bos eigenlijk een paar plekken met een soort van experimenten op het gebied een beetje uit de richting van agroforestry. We zijn ook bomen aan het kweken en ik ben eigenlijk geen boomkweker, dus daarbij heb ik Jade bij gevraagd. Nee, ik weet geen andere plek waar dit ook zo is, zeg maar. Want normaal in agroforestry heb je natuurlijk, je begint of op een akker of op een wei en dan ga je aan de slag met bomen. Maar hier staan al bomen en dan ga je tussen de bomen. Eigenlijk doe je het andersom dan. Ja, het is heel klimaatadaptief, zeg maar. Want je hoeft dus geen water te geven, je hebt minder verdamping, het staat niet in de volle zon te bakken. Je hebt eigenlijk al heel veel diversiteit
eromheen. Dus daar houdt het ook op een natuurlijke manier gezond. Die hebben we gewoon in de grond gezet, eigenlijk verder niks meer aan gedaan. Je moet het wel heel goed afschermen tegen de reeën. Dat is dan wel, ja, dat is misschien denk ik de enige echt grote maatregel die je wel moet nemen hier. En het is gewoon heel fijn, denk ik ook, als je werkt in de zomer, het is 35 graden, dat je in het bos staat te werken en niet in de volle zon. Ja, en zo denken die planten denk ik ook. En er komen heel veel verschillende mensen op af. Lokale boeren ook veel. Ja, ik vind het mooi om te zien dat ook mensen die nog nooit van agroforestry hebben gehoord, dan hier meteen ook geïnteresseerd raken in het onderwerp. Je laat heel veel producten zien wat je eigenlijk allemaal uit zo'n bos of een agroforestry systeem kan halen. Dan valt het ook meteen op dat eigenlijk iedereen die met die producten komt, kan vertellen over hoe het is met natuur samen te werken. Die insteek is anders. Ja, en het is gewoon een hele fijne locatie dat je hier in zo'n bos staat. Dat, ja, het is een leuke dag zo. Twee jaar na de aanplant is Pipi nog steeds blij met de bomen. We zijn er heel blij mee. We zijn in de algemeenheid vinden we dat de bomen, met name de notenbomen, doen het heel goed. En we denken ook wel dat het komt omdat we die druppelirrigatie erbij hebben aangelegd. En met name die eerste zomer, voorjaar was heel droog. En dat heeft er wel doorgeholpen. Op het andere perceel heeft met name de struiken, de bessen, de frambozen, die hebben wel een hele grote tik gehad. Ja, en dat kan zijn door combinatie toch droogte, dat reeën. Want die frambozen kunnen we helemaal niet terugvinden, dat dat ook wel het werk van de reeën kan zijn. Er heeft ook wel behoorlijk onkruid gestaan, dus dat kan een wisselwerking zijn. Maar ook daar doen eigenlijk de bomen het heel mooi. Nou, vandaag is Jeroen aan het meten. Dat heeft hij ook helemaal aan het begin gedaan toen we nog niet aangeplant hadden. En wij hopen dat we niet alleen meer dieren, insecten hebben, maar ook een grote variëteit. En ik weet, vorige maand heeft hij hier ook al een keer rondgelopen, dat hij op sommige vlakken al wel meer vogels ziet. Hij heeft bijvoorbeeld appelvinkje heeft hij gezien en gevonden, een nestje daarvan. Dus dat zijn ook leuke dingen. Nou Piet, ik denk dat het wel vooruit gaat hier. Je hebt heel veel soorten bomen geplant, die allemaal weer hun eigen insectenrijkdom hebben. Dus iedereen heeft zijn eigen waarplant aan vlinders. Ik verwacht dat we daar natuurlijk veel meer vlinders sowieso in gaan zien. En ja, het bodemleven krijgt ook meer variatie, meer microklimaat. Dus het zou toch wel voor omhoog moeten kunnen gaan, lijkt me. Nou, ik ben heel benieuwd, Jeroen. Dat gaat morgen beleven. Ja. Dus jullie hele lijst wat ik toen nog heb, is de meting van vorige maand. Dus alle nachtvlinders die in de emmers staan. Dit is allemaal bij ons? Emmer 1, emmer 2, emmer 3 en dan de tweede dag. Ja. Mooi zo. En dat is ook echt meer dan de vorige keer, hè? Qua soorten ook. Nou, dat durf ik niet aan mijn hoofd te zeggen, maar ik heb het gevoel dat het inderdaad wel beter is, ja. Ja, mooi. Ja, we hebben natuurlijk ook het plan van Pipi natuurlijk gemaakt. En daar zijn wel een paar conclusies te trekken. Voor Pipi, maar eigenlijk voor alle landeigenaren die iets willen met agroforestry. Er zijn eigenlijk drie belangrijke dingen. Ten eerste, wat ik altijd zeg als een soort definitie, het agroforestry systeem op zich zijn eigenlijk altijd veel verschillende inkomstenbronnen in lage volumes. Dat betekent dat we de Albert Heijns en distributiecentrums van deze wereld moeten we voorlopig vergeten. Dat betekent ook dat we meteen hebben over een nieuwe markt, korte ketens, lokale markt, dat hele verhaal wat daarachter zit, gaat het hier ook over. Punt 2 betekent ook meteen dat het betekent dat landeigenaren in het algemeen moeten gaan nadenken over het verkopen van 8 verschillende producten. Dat kunnen producten zijn, maar ook nog diensten. Derde punt waar ze rekening mee moeten houden is dat je moet gaan nadenken over samenwerking. Het kan niet zo zijn dat als je 8 verschillende producten hebt, dat je dan ook allemaal nog investeringen moet doen in kleinere machines en verwerking. En dat allemaal zelf wil gaan doen op je eigen erf. Daar zullen we moeten gaan samenwerken. Dus een consequentie van het hele systeem is dat je inderdaad moet gaan nadenken over samenwerking. Dat kan in inkoop zijn, maar dat systeem, dat moet nog opgezet. Dat gaat ook een uitdaging worden in de komende tijd. Trots, ja, ben ik. Trots op wat wij samen met de projectpartners en het netwerk hebben bereikt. Trots op de resultaten die de praktijk heeft opgenomen en de aandacht in het onderwijs. Trots op de ruimte die het krijgt in de wet en regelgeving.
En ik ben meest trots op alle agrariërs die durfden om agroforestry toe te passen. Daar deden wij het voor. Boeren centraal, biodiversiteit, klimaatadaptatie, duurzame keten en gezond eten.